Ik mag graag bij de meesten wezen. Ja, is prima. Alsjeblieft. Mooi zo. Ja, wat net. Het shirt opgeven. Dan zullen we die wel missen. Het is een grote hobby, of niet? Zou ik geen hobby wekenlang mee ophouden. Als ik van tevoren weet niet, dit was het 55 jaar, dan begin ik er eerst aan. Uiteindelijk beker ik aan taal, maar mijn beurs zit er aan taal. Die wil in de rust. Die moet pensioenen. Want wat maak jij het rolliger aan de bus? Nou, dan de accu, die is ten einde, die begint bal te stingen. Dus ik kan elk moment, ik kan een hol afhouden op zo'n zin. De koeling wordt minder. Dus je kan in je reservebaan, dus het risico dat ik niet meer rijden kan is heel groot. Je neemt toch afscheid van een stukje leven en wereld en meesken. Nou ja, het ligt er op maar af, is maar net helemaal gelukkig, maar daar ligt het een beetje af. Dus ja, maar het komt een keer en voor iedereen is het er een keer voor om besluit te nemen of de dagen te sluiten. Dus ja, dat is nou zo vier. Voor mij is het vier. Dus ik moet er terug in.